Beste kijkers, goedendag. Ja, de dag die is uitstekend begonnen met volop ruimte voor de zon. Dus dat betekende een mooie blauwe lucht, zoals hier bijvoorbeeld in Heerjansdam. Ja, lang duurde dat Mooie liedje niet, want de bewolking nam toe. En dit vind ik zo'n bijzondere plaat. Want u ziet hier al dat het helemaal grijs geworden is, maar tussen die bewolking, door nog een paar zonnestralen hier op dat frisse groen, toch een heel contrast ja, met die grijze lucht in de industrie hierachter. Nou, maakt u nou mooie foto's? Kunt u ze insturen? U surft dan naar weerfotorijnmond.nl en dan komen de foto's vanzelf naar mij toe. Ja, in dit grijze weer dat was het begin van een natte middag met regenachtig weer, helaas. Nou, vanavond en vannacht vallen er eerst nog een aantal buien met kans op onweer. Vannacht op de meeste plaatsen droge temperaturen, zo'n 9 à 10 graden. En het blijft vooral stevig doorwaaien aan zee. Een vrij krachtige wind, windkracht 5 of 6. Ja, dan morgen overdag, de donderdag, ziet er wel wat beter uit dan vandaag, althans. Gedurende de hele dag, namelijk, kan de zon met regelmaat tevoorschijn komen. Er gaan steeds meer stapelwolken ontstaan. En die kunnen landinwaarts uitgroeien tot een enkele bui. Temperaturen zo'n 14 of 15 graden. En er waait een krachtige wind, winter, windkracht 5 of 6. En die komt erbij uit het zuiden. De dagen na morgen, dan gaat de temperatuur verder oplopen. Maar toch ook wel een paar complicaties in zicht. Want een vrijdag valt het allemaal wel mee met geregeld zonneschijn. 16 graden, maar zaterdagperiode met regen een graad of 16 hooguit. De wind draait naar het oosten en met die oostenwind ja, wordt er dus ook warmere lucht aangevoerd. En dat gaan we zondag merken aan de temperatuur. Wordt dan 18 tot mogelijk 20 graden, maar ja, na zon toch ook weer kans op een enkele regen of onweersbui. En dat geldt trouwens ook voor Koninginnedag. Geregeld zon, maar in de loop van de dag kans op op een enkele regen- of onweersbui met temperaturen van ongeveer 17 graden. Ik zeg altijd maar zo: tussen de buien door is het droog en dan kan het allemaal best nog wel meevallen. Ik wens je nog een prettige dag toe en heel graag tot morgen.